Wat een geweldige avond. Juich maar even. Na een geweldige campagne hoort het CDA vanavond bij de grote winnaars van de verkiezingen. Jullie allemaal en al die mensen in het land die zo ongelooflijk hard campagne hebben gevoerd, van harte gefeliciteerd. Juich maar voor jezelf. Nee. 4 jaar geleden zei ik, wij gaan bouwen. Dag voor dag, steen voor steen. En gebouwd hebben we. Maar niemand kon dromen dat het resultaat zo mooi zou zijn. Wat ben ik trots op jullie. Wat ben ik trots op ons CDA. Wat een fantastische partij. Natuurlijk wil ik vandaag ook de andere winnaars feliciteren. De grootste partij, de VVD. Maar zeker ook GroenLinks en D66 van harte gefeliciteerd met deze uitslag. We hebben de afgelopen 3 weken en nog langer een geweldige campagne gehad. Het hele land zijn we door geweest, van Groningen tot Maastricht, van het Westland tot aan de Achterhoek. Heel Nederland heeft ons gezien, heeft een nieuw CDA gezien, wat klaar is voor de toekomst van ons land. Vanavond vieren we feest. Morgen wachten voor de hele politiek een hele grote opgave. Een grote opgave omdat Nederland zorgen heeft en omdat de Nederlanders hebben gezegd bij deze verkiezingen dat ze een antwoord willen hebben op die grote zorgen die ze hebben. Daar heeft de hele politiek een taak. Maar het CDA kan versterkt en met nog meer enthousiasme die uitdaging aan. Het grote vertrouwen wat Nederland in ons heeft gesteld, zullen we beantwoorden. Beantwoorden met de politiek die wij wilden. Een politiek voor alle Nederlanders van het CDA. Beste CDA'ers, wat ben ik ongelooflijk trots op jullie. Wat ben ik ontzettend dankbaar voor de campagne die we hebben gevoerd. Vier vanavond feest, want jullie hebben het verdiend. Dankjewel.